mij is het gewoon een uitlaatklep. Alle emoties wat ik ben in het dagelijks leven niet zo'n gevoel praten. En op het rugbyveld hoef ik dan niet te praten, kan ik het gewoon eruit beuken, zeg maar, uitdrukken. Je hoeft je net in te houden. Alleen nog van achter, dan moet je een beetje inhouden, dan moet je een beetje regelen. Bij de tegenstander houden. Maar rug van varen, maar is het als worst. Dat is het mooiste. Dat lijkt hij wel. Ja, dat lijkt me wel. Ja. We zijn hier in Lendenstein, een revalidatiecentrum Lendenstein in de sporthal van Beetzenzwijg. We zijn nu mijn training bezig van de rolstoelrugby van de Quadfighters. Dat is de enige rolstoelclub in Noord-Nederland. Nou, ik heb er wel eens gejaagd, want ik heb er helemaal geen belang bij. Ik wist dat ze het opzetten. Ik heb er net op gereageerd, want ik kwam er een heid van de speler. Kwam ik bij me en toen werd ik handbijken. Een demo in de beetje door de haren. En toen weer de jongens ik en toen ben ik de bleun, toen ben ik jongens de trainer bleun. En toen weer verkocht. Dus ja, dan ging ik trainen eigenlijk. Dat is het al lang? Ja, maar 21 jaar. Ja. Dus ja. Dus de club bestaat 22 jaar? Ja, dat klopt. Ja. Die bestaat 22 jaar. Ja. Dus ik ben hier naar het begin. Ik ben nu de langspelende speler van de club. Is je hele leven al in een rolstoel? Nee, vrouw is Santje, brommerongeluk. Nee. Met dwarsleven. Ja, dat verhoort alles natuurlijk. Dus, ja, die hele toekomst is voor natuurlijk. Sport is in principe voor mensen met beperking, ja. Ja, ik zeg je ook direct rennen. Ja, ik had dan geen beperking. Oh. Maar ik ben dan wel aanvullend als er weinig training spelers binnen. En dan kunnen ze net trainen. En als er maar 4 man binnen er niks aan. Dus Sadwaan is Alex, die hier naast me is. En ik ben er wat nou bij om het wat aan te vullen. Ja. Oké. Ja. Want hoe kom je hier zo bij? Nou, Sietse die ken ik dus, dat is een vriend van mij. En nou ja, die had ik hulp nodig om uit zijn eigen stoel bij te komen en in de wedstrijdstoel te komen of in de trainingsstoel. Ja. Ik zit er maar een jaar hierbij uiteindelijk, dus denk ik zien wat wij leren kennen van hun. Ja. Ja, ben je al aardig kundig in de kap? Weer rijden is gewoon door, ja. Dat valt me niks aan. Ja, en ik word steeds sneller, zei ze. Ik ben nog net de snelste, want die jongens die 8, die daarom toffelt en die nummer 7 is erbij in het Nederlands team. Ja. Dus dan gaan we eigen. Dat zijn toch wel uitzonderlijk goede spelers op zich. Hè? Dan gaan wij net zien wedijveren. Ja? Dan hebben wij uiteindelijk maar leedjes in de rolstoel. Ja, maar die jongens zitten er daar aan 18. Hè? Ik zit nu 9,5 jaar Nederlands team. En ik ben nu 10 jaar rugby. Wachten! Oeh, nice! Mooie bal! Mijn moeder heeft een virus opgelopen tijdens een zwangerschap. Waardoor ik een beperking aan overgehouden heb. Vooral lichamelijk, ook slechthorendheid, maar vooral lichamelijk voor mij. Ik heb het vanaf mijn geboorte, dus ik weet niet beter. Ja, en de eerste keer dacht ik, roodrugby is niks voor mij. En eerst dacht ik alleen maar rondjes ging rijden, omdat ik met één hand helemaal niks kon. De eerste training was dat ook zo. Toen mijn moeder zei blijf volhouden, blijf doorgaan. En ik ging elke week steeds beter. Ja. En de sport vind ik gewoon onwijs leuk. Ik hou van de actie, de tactiek omheen, de klappen die je maakt. Je maakt elkaar ombeuken. En dat geeft wel een kick. Komt er wel op aan, ja. Ik ben blij dat ik naar het wang ging. Ik ben al boven de 70 zelfs, ja. Dus ja, nee, dat is hartstikke mooi. Dus je blijft er gezond bij bewegen, hè? Ja. Echt in de rolstoel. Ja. Dat is heel wichtig. Maar alle respect natuurlijk met zondag, maar en dan kun je dit ook nog gewoon doen. Ja, dat is aan hem om te beoordelen. Nee, zeker, ja. Ja, nee, ik speel geen wedstrijden meer. Nee, ik wil gewoon geen druk, gewoon lekker spelen. En nou, een heerlijke ontspanning. Ja, het heeft voor mij echt mijn leven gered, zeg maar. Ja.
ja, ik heb een moeilijke periode meegemaakt in mijn leven. Veel dingen meegemaakt. Echt wel een zwart gat. Te lang om dat nu allemaal te gaan vertellen. Maar nou ja, het rugby kwam op het pad. En toen zat ik ook in een hele slechte periode. En dat heeft me eigenlijk gered. En ja, daardoor kon ik alle emoties in kwijt. En alle boosheid of teleurstellingen kon ik daar gewoon in uiten. En dan, maar ook gewoon de sociale contacten, praten met elkaar, ook met andere soort mensen die ook een beperking hebben of die snappen wat jij meemaakt of wat wij allemaal meemaken. Ja, de best net oor, zeg maar, dat is vooral. Je zegt sportstoel, het is een stoel, maar het is gewoon een sportding. Kijk, als een racefiets. Nee, niet een hele grote club. Ik denk dat wij een ledenaantal hebben van 10 tot 12 spelers. Maar het kan zeker meer. We willen heel graag nieuwe leden erbij. Een beetje knettergek zijn om een beetje leuk vinden om te beuken, dan ben je hartstikke welkom hier.